Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat het parlement een vergadering wil over de spanningen in de regio. Er is natuurlijk veel gebeurd afgelopen weekend. Afgelopen zaterdag drong Amerikaanse militaire troepen Caracas binnen en zijn daar vandoor gegaan met president Nicolás Chávez en zijn echtgenote. Wat heeft dit nu voor gevolgen voor ons? Moeten we daar iets aan veranderen, aan onze manier waarop we zijn voorbereid op rampen, crisis en dergelijke? Het zijn allemaal vragen die de parlementariërs beantwoord willen krijgen. Daarom wordt er morgen een seniorenconvent gehouden. Er zijn de leiders van de fracties aanwezig. Onder meer is een uitnodiging gegaan naar minister-president Pik Pisas, maar ook aan het hoofd van de Veiligheidsdienst, aan het hoofd van de rampenbestrijding, aan het hoofd van de Defensie hier in de Antillen, om op die manier uitleg te geven over de situatie. Dan zal worden besloten door sommige parlementariërs of ze daadwerkelijk ook een openbaar debat in de parlement willen hebben. Manpin en PAR willen sowieso een debat in de centrale commissie. Maar de vraag is of het ook daadwerkelijk een groot debat moet gaan worden. Of dat de informatie die gegeven wordt tijdens het seniorenconvent voldoende is. We houden u daarvan op de hoogte. Maar in ieder geval wil het parlement op de hoogte worden gesteld van alle ontwikkelingen en de gevolgen daarvan. Spanning rond het presidentieel paleis in Caracas. Dat is natuurlijk gisteravond wereldwijd te zien geweest dat er onrust was in Caracas. Dat heeft natuurlijk nu alle aandacht wereldwijd, omdat er afgelopen zaterdagnacht, in de nacht van vrijdag op zaterdag, een inval is geweest. Waarbij, ik legde het net al uit, de president is meegenomen. Bronnen melden dat maandagavond schoten werden gelost in de buurt van het presidentiële paleis. Een bron dicht bij de regering zei echter dat de situatie onder controle was. Ongeïdentificeerde drones vlogen over het Miraflores-paleis in het centrum van Caracas. En veiligheidstroepen openden rond 8 uur 's avonds het vuur als reactie. Maar daarna was het rustig. Kogelregen tijdens de achtervolging, dat gebeurde hier op Curaçao. Gisteravond moest de politie naar de weg naar Welgelegen. Er was een verkeersongeval en een schietincident gemeld. Toen de politie aankwam, troffen ze een Mitsubishi Lancer midden op de weg aan. De bestuurder verklaarde dat hij slachtoffer was geworden van een hit-and-run, waarbij zijn voertuig van achteren werd aangereden en de andere auto doorreed. Uit het verdere onderzoek bleek dat het incident verband hield met een achtervolging. Daarbij zouden 2 voertuigen een ander voertuig hebben achtervolgd en er zijn schoten gelost. De politie sloot de weg af voor onderzoek en trof vervolgens meer dan 10 hulzen aan op het wegdek. Repatriëringsvlucht voor passagiers Corendon, dat is vanochtend bekend geworden. Vanochtend arriveert een vliegtuig uit Duitsland, de luchthaven Hato op Curaçao, om passagiers van Corendon, die op Curaçao zijn gestrand, terug te brengen naar Nederland. De repatriëringsvlucht arriveert vanochtend en vertrekt vanavond rond 7 uur. Het gaat om een Airbus A340-313 van de Duitse luchtvaartmaatschappij Universal Sky Carrier. Het is vertrokken vanuit Frankfurt in Duitsland richting Hato. En het is geleased door Corendon, We2Fly. En het gaat om een repatriëringsvlucht. Fuikdag levert niet veel vuilnis op. Nou, dat is mooi nieuws, want elk jaar na Fuikdag, een groot feest in de Fuikbaai, is er altijd veel troep te vinden op de stranden rondom Fuikbaai. Maar nu hebben een groep vrijwilligers onder meer de stranden opgeruimd en het bleek minder afval dan normaal. De organisatie Curaçao Cleanup heeft een oproep gedaan aan iedereen om met herbruikbare bekers en afvalzakken te komen. En dat lijkt daadwerkelijk resultaat te hebben opgeleverd. Niettemin zal er nog steeds een onderzoek worden gehouden of een controle. Ik denk dat je gewoon kunt zeggen, zal ook onder water schoongemaakt gaan worden. En dan weten we of er ook niet al te veel troep gezonken is. Maar in ieder geval zag het er goed uit.
Schilderij van George Wout onthuld. Dat gebeurde gisteren. De oud-gouverneur van Curaçao, mevrouw Lucille George Wout, niet gisteren, afgelopen vrijdag, heeft ze haar portret onthuld in het paleis van de gouverneur. Sinds de jaren 60 van de vorige eeuw is het traditie geworden dat bij het afscheid van de gouverneur, in de jaren 60 was dat de eerste keer een gouverneur uit het Caribisch deel van het Koninkrijk, maar sinds die tijd worden er schilderijen gemaakt als blijk van waardering voor de scheidende gouverneur. En dat wordt gedaan door ondernemingen en instellingen uit het bedrijfsleven. Deze hangen allemaal in de portretgalerij in de entree van het paleis. En George Wout die was vrijdag, ik moet het goed zeggen, bij de opening van het schilderij. En ze was heel blij. En in een korte toespraak werd zij bedankt voor haar bijzondere prestaties, toewijding en liefde voor het eiland en voor de Curaçaose bevolking gedurende de afgelopen 12 jaar. Auto in brand op parkeerplaats, dat gebeurde gisteravond. Bij de Burger King in Santa Maria moest de brandweer komen. Daar troffen ze een Kia Rio aan, die stond in brand. En het is niet duidelijk precies waar het brand is ontstaan, maar er was iets mis in de auto en dat heeft ertoe geleid dat er een kortsluiting ontstond. En daardoor is de brand ontstaan en is de auto flink uitgebrand. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, tur consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tur tem solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir el website www.extra.cw y participar para Botadén. ¡Suerte! De Nederlandse minister van Defensie, Ruben Brekelmans, is zijn bezoek aan de eilanden gisteren begonnen op Aruba. Het bezoek stond al enige tijd gepland en het gaat volgens Defensie om een regulier bezoek. Maar het is natuurlijk extra interessant in verband met de ontwikkelingen in Venezuela. Brekelmans ontmoette onder meer minister-president Mike Eman en beide legden een verklaring af aan de pers hoe het gaat met de samenwerking tussen Defensie en Aruba en legden ze uit wat de huidige situatie is. Het was heel belangrijk dat we de minister van Defensie juist deze dagen op bezoek hebben. De heer Brekelmans en ik hebben eerder gesproken, ook in Nederland. En waren natuurlijk al op dezelfde lijn van hoe wij het Koninkrijk en ook de heel specifieke verantwoordelijkheid van het Koninkrijk met betrekking tot bescherming van de territoriale integriteit van onze eilanden. Dat gewaarborgd is door ons Koninkrijk en de minister van Defensie heeft daar een bijzondere taak in. En we hebben ook het gevoel dat hij daar ook heel van bewust is en ook daar naartoe. Ook in alles wat er gedaan is, heel duidelijk zijn aanwezigheid heeft getoond. We hebben constant contact gehad, direct met de minister, ook via de heer Hansen. Ik heb vandaag met de minister gedeeld dat het weer eens gebleken is hoe belangrijk het is dat Aruba onderdeel uitmaakt van het Koninkrijk. We hebben moeilijke dagen gekend, maar het feit dat wij
in ieder geval de paraplu hebben van het Koninkrijk, heeft onze eiland veiliger gemaakt in een heel turbulente tijd. En ik heb die dankbaarheid uitgesproken aan de minister die daarvoor ook heeft gezorgd. Dat wij constant in alle communicatie geïnformeerd werden van hoe liggen de zaken op tafel en wat kunnen we verwachten en wat zijn de uitdagingen. En ook met de minister van Buitenlandse Zaken net een overleg gehad. En ook via de minister van Buitenlandse Zaken ook duidelijke indicaties gekregen dat wij allemaal verwachten nu dat het wat rustiger wordt in de regio. En dat waarderen we uiteindelijk en dat vinden we heel belangrijk. En minister, dank voor uw bezoek op een heel belangrijk moment. Zeker, zeker. Nee, en ik sluit me daar volledig bij aan. Ja. We hebben de afgelopen dagen hebben we nauw contact gehad. We hebben de situatie natuurlijk nauwgezet in de gaten gehouden. Ik vond het ook belangrijk om hier vandaag te zijn. Dit bezoek was al langer gepland, maar komt eigenlijk heel goed uit. Want we kunnen bespreken wat er de afgelopen dagen is gebeurd. Maar natuurlijk ook vooral van belang om te benadrukken dat de situatie nu stabiel is. Ja. Dat het luchtruim weer open is. Dat in die zin dat het ook rustig is natuurlijk hier op het eiland. En dat wij vanuit Defensie dat we nauwgezet in de gaten houden wat er verder gebeurt. Dat zoals we dat doen, dat is onze taak. Dat we ons altijd voorbereiden op diverse scenario's. Maar dat er op dit moment geen sprake is van een dreiging. Ja. Maar dat het natuurlijk wel vanuit onze taak voor de veiligheid en ook stabiliteit hier op de eilanden en hier op Aruba. Dat we steeds ook weer kijken wat er nodig is om goed voorbereid te zijn. En indien nodig om ook paraat te staan om te ondersteunen waar nodig. We hebben goed overleg gehad en ik kijk uit dat we natuurlijk ook in de komende periode nauw in contact zullen zijn. Ja, en graag als u ook de boodschappen overbrengen aan minister Schoof. Ja. Die was ook heel attent. In de ochtenduren van Aruba was hij al aan de lijn om te vragen hoe het gaat en hoe wij verder ook in de relatie met het Koninkrijk verder ondersteund kunnen worden in die moeilijke tijden. Dus we waarderen dat en dat geeft ook ons een enorme geruststelling. Dan spraken we gisteren ook nog met Anthony Guillermo. Hij is directeur van de Landsloterij. De Landsloterij heeft altijd op het eind van het jaar een grote loting en die was een groot succes, zo legt hij ons uit. Heel veel kaartjes verkocht en ook nog met het early bird systeem hebben 250 mensen een extra prijs van 1000 gulden gekregen. Die prijzen werden verdeeld over alle eilanden. De hoofdprijzen zijn allemaal op Curaçao gevallen. Meneer Guillermo, directeur van de Landsloterij, welkom. Dank u wel. Het is begin januari. We hebben de grote trekking van eind 2025 achter de rug. Ja. Hoe is het gegaan? Ja, het ging voortreffelijk. We hebben geen klachten. Het ging heel goed. We hebben heel veel loten verkocht aan de Curaçaose bevolking. Wel liefst 96% procent van de loten zijn verkocht. Dus mooi. daar zijn we heel blij mee. Begrijp ik. En de winnaars zijn ook nog op ons eiland gevallen? Allemaal op ons eiland. Alle 3 grote nummers zijn op Curaçao verkocht. Dat hoor ik graag. We gaan natuurlijk zo even kijken naar 2026. Maar in de afgelopen periode is er geprobeerd om het populairder te maken. Het kopen van loodjes op Curaçao. Ja. 96% is hartstikke mooi. Ja. Dus het is geslaagd? Ja, het is geslaagd. Wij zijn met een hele agressieve marketingcampagne. Je ziet het overal. Overal moet je het kunnen zien. Ja. En moet je eraan denken. Je moet eraan denken om je loten te kopen. Dus dat doen we gedurende het hele jaar. En wij hebben geen klachten. Het gaat heel goed. We verkopen veel meer dan voorheen. En wat gaat 2026 brengen? Wij hebben heel veel plannen. We hebben plannen om met nieuwe games te komen, nieuwe producten te komen voor de Landsloterij. Ik hoop dat het dit jaar, dat het dit jaar gaat worden. Wij proberen heel lang al zo'n beetje de sport en de cultuur en art, te financieren. En dat willen wij doen middels een nieuw spel, nieuwe loto's. Ja. En dat willen wij dit jaar heel graag bewerkstelligen.
We willen het gebouw een beetje opknappen. Het is een hele mooie, mooi Het is een gebouw. prachtig gebouw. Ja, maar binnenin... Het kan hem als je binnenloopt, dan zie je wel wat dingen die zeg maar opgeknapt moeten worden. Dus dat is ook een van onze plannen. Ja. En verder dat wij blijven groeien, dat wij de loten blijven verkopen aan de wederverkopers en dat onze volk zeg maar loten koopt. Ja, nee, dat is hartstikke mooi. En zeker dat plan van de Lotto om op die manier sport en kunst en cultuur te kunnen financieren. Ja. Dat plan bestaat voor mijn gevoel al heel lang. Maar Het staat al heel lang op tafels, maar dit jaar met zeg maar de welwilligheid van de mensen die daarvoor moeten zorgen, zullen we dat wel gaan lukken. Succes. Ja, dankjewel. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want het Venezolaans parlement heeft interim-president benoemd na de afzetting van Maduro. Het Venezolaanse parlement heeft Delcy Rodriguez beëdigd als interim-president en dat gebeurde 2 dagen nadat de Amerikaanse troepen Nicolás Maduro hadden opgepakt. Die staat terecht in New York. Rodriguez zei, nadat ze was ingeaugureerd, dat ze heeft aangegeven met Washington te willen samenwerken. Maar ze zei ook dat ze pijn voelt over de ontvoering van onze helden, de gijzelaars in de Verenigde Staten. Het parlement veroordeelde de gevangenneming van Maduro, terwijl het tegelijkertijd steun toezegde aan Rodriguez. Buiten het parlement verzamelden zich duizenden Venezolanen om de vrijlating van hun leider te eisen. Ze scanderen: Maduro houdt vol, Venezuela staat op. Ongeacht of Nicolás Maduro iets heeft te verantwoorden voor de rechter, dit was niet de manier om te doen, zo zei een demonstrant tegen persbureau AFP. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Allerbeste. Tot ziens. Dag.